Lisa. We zitten hier alle dagen, als het redelijk waar is, dan zitten we hier even. Dan met waar, dan met rij, ik wil eens met jou. Dan hebben we het waar, dan hebben we het vroeger, want we kunnen net hoe mooi praten, dat weten we net. Hè? Dus we hadden meer toe vroeger. Nu kent als je terug in wonen in de eerste noord, zijn maar 8 van de 10 keer en het is redelijk waar, dan zit je hier gewoon. Ben je wel eens op vakantie dan? Nou nee, de laatste tijd ben ik nooit meer op vakantie. En als ik al op vakantie ben, dan neem ik 2 dingen mee. Dat vergeet ik nooit. Dus wel eens voor de televisie, wat neem je mee als je op vakantie gaat? Nou, ik neem 2 dingen mee. Mijn vrouw en een zak voor appels. Dat vergeet ik net. Ja, want je moet al een appeltje hebben Ik wil een burger mee hoor, de appels ben net goed. Dit bankje, dat is nou jou verneemd? Nou, zei je alleen ben we hier kwam te wijn in Van en dan zie je nooit iemand op dat bankje. En je verroerde ook de kledingzaak en die, ik zie het je wel gauw eens. En toen had ze een boordje gemaakt met mijn naam erop en dat had ze erop gezet. Dus ja, het bankje is nu verneemd. Wat vind je ervan? Ja. Je zei ze dan maar, het is mijn bankje, maar dat is dus net. Hou ik niet meer, hè? En had ik maar gezegd, die kan ik niet voortzien hoor. Want ik ga niet vol te zeggen, nou nog wat.